Bij ons in de studio aangeschoven is Henriette van Gasteren, fotografe en kunstenaar met een heel bijzonder project waar je nu mee door het land trekt. Silent Scream, hartelijk welkom. Het is een project over verkrachting. Iets breder, hè? Iets breder, ja. Seksueel misbruik. Seksueel misbruik. Nou, heel fijn dat je het even corrigeert. Het is begonnen, begreep ik, met een incident met je dochter. Dat klopt. Mijn dochter, die altijd in Limburg had gewoond, die ging omdat ze ging studeren op kamers in Amsterdam wonen. En een korte tijd woonde ze daar en toen is ze verkracht in dat studentenhuis door 2 bewoners van datzelfde studentenhuis, maar niet van dezelfde gang. En als moeder wist ik eigenlijk niet goed wat ik daarmee moest doen met die gevoelens van onmacht en van liefde voor mijn kind. En de dag nadat ze het mij verteld had ik ook de gezichten van die 2 jongens op mijn telefoon, omdat je bijna iedereen tegenwoordig kunt vinden via social media. En dan zit je te kijken en dan denk je, wat heeft die jongens daartoe bewogen om tot zoiets vreselijks over te gaan? En een tijdje later, toen heb ik haar geholpen om te verhuizen. Want dat studentenhuis, dat leek niet veilig meer. En toen was ik haar aan het helpen en daar liep er een van die 2 jongens. En ja, wat je dan voelt, mensen hebben dan vaak een idee van, ik zou dit of ik zou dat gedaan hebben. Maar ik zei tegen Chrissy, die achter me op de trap stond, ik zei, dus zo ziet een verkrachter eruit. Toen zei Chrissy, mama, niet doen. Kijk, en ze was heel bang. En wat doe je dan? Niks. Dus met al die gevoelens van onmacht, dat ik niks kon doen, ben ik na een aantal jaren, nadat het gebeurd was, hiermee gestart. Hoe is het dan? Je staat dan oog in oog met de verkrachter van je dochter. Wat ging er door je heen? Ja, dat kan ik eigenlijk niet beschrijven. Vandaar dat ik dan ook dit project ben gestart. Want ik ben iemand die met beelden van alles probeert te vertellen. Ja, je voelt je machteloos. En stel je voor dat je denkt, ik sla hem op zijn gezicht. Hè? Ik bedoel, het zou kunnen. Ja, wat brengt dat? Dan zit ik daar zelf in de gevangenis of je schiet er niks mee op. Dus je kunt eigenlijk niks. En het is ook heel vaak niet te bewijzen. Hè? Dus als je aangifte gaat doen, is het heel moeilijk om... tegenwoordig zijn de wetgevingen wel wat aangepast, maar het is wel lastiger natuurlijk. Je hebt altijd steunbewijs nog nodig, ja. En in Chrissy haar geval waren het 2 jongens, 2 tegen 1. Wat doet dat met iemand als je dan voor de rechtbank staat? Ja. Dus Chrissy heeft wel een melding gemaakt bij de politie, maar uiteindelijk geen aangifte gedaan. En dat is ook iets wat ik met het project wil belichten. Is het verstandig om aangifte te doen? De meeste mensen zeggen meteen ja. Maar wat doet dat met jezelf als dat 2, 3 jaar op de plank ligt, voordat het een rechtszaak wordt? Vrede aan je. Ja, en stel je voor dat je dan geen gelijk krijgt, dan voel je nog een keer verkracht. Ja. Dus ik heb daar niet echt een mening over van je moet wel aangifte doen of niet. Het is wel heel belangrijk om melding te doen. Want stel je voor dat die jongens of die mannen, of het kunnen ook vrouwen zijn, dat ze een aantal jaren daarna weer over de schreef gaan, dan duikt die naam op in het systeem als er aangifte of melding gemaakt wordt. Dus het is wel eigenlijk belangrijk om melding te maken. Ja, het boek, dan laat je dus mensen aan het woord en je brengt ze in beeld, zowel slachtoffers als daders. Want er zijn nogal wat zaken die hieromheen spelen. We hadden het al even over die bewijslast. Maar er schijnen ook nogal wat vooroordelen te zijn. En het is in het algemeen moeilijk om het thema bespreekbaar te maken. Ja, dat is wat ik ook beoog hiermee. Het taboe proberen te doorbreken. Want Chris en ik merkten als we zeiden, want ik ben ook verkracht. Dus als we zeiden van ik ben verkracht, dan weten mensen vaak niet wat ze moeten zeggen. En dat neem ik die mensen niet kwalijk, want het is gewoon heel moeilijk om erover te praten. Maar als je erover praat, dan is dat een stukje verwerking vaak. Een luisterend oor, net als de luisterlijn, heel belangrijk. En het is wel heel belangrijk hoe je het gesprek aangaat. Want ook al heel goed bedoeld kun je vreselijk verkeerde vragen stellen. En jij zei van die vooroordelen, als je dan een beeld probeert te schetsen. Stel je voor, jij zegt tegen mij, ik ben vorige week verkracht. Ik fietste om 3 uur 's nachts door die en die straat. Ik had een kort rokje aan. Ik probeer dan een beeld te vormen en dan vraag ik, waarom fietste jij dan daar 's nachts met dat korte rokje aan? Kijk, en dat is dan een soort victim blaming. Dan geef ik jou eigenlijk indirect de schuld. Dus je moet heel goed uitkijken als je erover praat, hoe je het gesprek aangaat. Dat is heel moeilijk. Ja, en als je het gesprek aangaat, dan is het concreet. Dus mensen willen het vaak niet zien, want als ze het niet zien, dan is het er niet. Dan lopen ze zelf geen gevaar, dan lopen hun geliefden geen gevaar. Dus daarom is het gewoon heel moeilijk te overkomen. Vergelijkbaar met de situatie die bekend is uit de literatuur, dat soms mensen verdrinken, maar dat de mensen langs de kant staan die wel kijken, maar niks doen. Ja, daar is het wel mee te vergelijken.
Ik denk dat je als slachtoffer kunt bevriezen als er iets gebeurt, maar dat je als toehoorder, als je zoiets te horen krijgt, dat je eigenlijk ook kunt bevriezen, zeg maar. Dat je gewoon niet weet wat je moet zeggen. Hoe ben je met al die slachtoffers in contact gekomen? Ik ben eerst in 2021 in gesprek gegaan met Lei Seuren, specialist zeden van Team Beaumont. Van de politie. Ik wilde graag weten of ik via hem met daders in contact kon komen. Maar hij was direct enthousiast over het hele project. En al pratend kwamen we op het idee om ook de foto's bij politiebureaus te laten zien. Dus nu inmiddels zijn ze bij 4 politiebureaus te zien geweest. Nu nog op dit moment bij 2. Nou, en dan ga je verder in gesprek met reclassering, met TBS, met deskundigen zoals advocaten, officier van justitie. En in november 2022 heeft Rob Kobbe een groot artikel in de Limburger geplaatst. En naar aanleiding van dat artikel kwamen de eerste meldingen binnen. En wat ik zo opvallend vond, is dat de eerste die zich bij mij gemeld hebben, mannelijke slachtoffers waren. Want nu we het daarover hebben, een van de voorbeelden in jouw boek is Luc. Die staat op de foto. Ja, op de achtergrond zie je een soort kerkelijk gebouw. Hij is al wat ouder, hij heeft modder op zijn gezicht. Hij kijkt zwaar ontredderd. Hij is naakt, los van een soort wit hemd wat hij aan heeft. En voor zijn kruis heeft hij een foto, een zwart-wit foto. Van de dader met hem. Van de dader met hem, maar dan heel erg terug in de tijd. En dat ziet eruit als een religieuze... dat is Blijerheide en Kerkrade. Ja. Waar heel veel verkeerde dingen zijn gebeurd. Ja, kun je daar iets over vertellen? Hoe ben je met hem in contact gekomen? Want ik vond het een hele confronterende foto. Hij heeft mij zelf benaderd, zoals bijna iedereen die meedoet. En hij vertelde zijn verhaal. En hij probeerde al langer aandacht voor misbruik in de katholieke kerk te vragen. En dat lukte hem bijna niet. Dus hij was heel blij dat hij met mij in contact kwam. En voor dat gebouw hebben we dan die foto gemaakt om te laten zien. Ik ben dus met bijna iedereen ben ik teruggegaan naar de plaats waar het seksueel misbruik heeft plaatsgevonden. Ook met mijn dochter. Ja. Maar om te laten zien dat het iedereen kan overkomen en dat het overal kan gebeuren. Omdat mensen daar ook vaak vooroordelen over hebben. Eens. Maar hij heeft dus iets meegemaakt in die instelling met iemand van de kerk. Ja, met een religieuze. Ja. En hoe komt zo'n foto dan tot stand? Doe je dat in samenspraak of komt het bij jou uit jouw voorstelling? Hoe gaat dat? Ik praat dus met de mensen, ook via chat. En samen bouw je eigenlijk zo'n beeld. En dan mogen de mensen laten zien wat ze willen laten zien. Sommigen willen vertellen hoe dat toen is gegaan. Anderen willen laten zien dat ze nu heel sterk zijn. Iemand is met een paard op de foto gegaan omdat ze heel veel baat heeft gehad bij therapie met paarden. Dus die bouwen we eigenlijk samen. En als iemand echt geen idee heeft, dan... Maar het is natuurlijk voor die mensen heel confronterend, omdat je bijna als met een praatdelict van de politie, dat ze dingen naspelen, dat je dat bijna weer oproept op die plek. Ja. Maar het moet voor jou ook heftig zijn geweest, want jij voelt die dingen dus. Ik voel die dingen wel, maar ik wil dan gewoon iets heel goeds neerzetten en dan ben ik daarmee bezig. Maar wat jij zei, het is een beladen plek, hè. Er is een tweeling in het boek, twee vrouwen, die hebben 40 jaar geleden een verkrachting meegemaakt. Eentje werd in de auto verkracht door iemand waar ze een lift van hadden gekregen. Het zusje zat op de achterbank. Ja, en die kon er niet uit, want ze wilde haar zus niet in de steek laten. En de ene zus die riep om de ander te beschermen, neem mij maar. Maar met hen ben ik samen naar het Nadermeer gegaan, waar dat gebeurd is. En nu we daar die foto hebben gemaakt, is het geen beladen plek meer. Dus dankzij die foto, door erover te praten, hebben ze het kunnen afsluiten. Ja. En dat heb ik nu van meer mensen gehoord. Kijk, toen ik het zeg, krijg ik overal kippenvel. Ja, want ik denk, dat kan hierdoor. Ik ben met iets bezig. Een soort heling eigenlijk. Ja, maar dat je dan zoiets moois kunt bewerkstelligen. Dat vind ik dan heel... En ook dankbaarheid voel ik, dat die mensen mij vertrouwen, dat ze met mij teruggaan naar die plaats. Ja. Ik vind het echt heel bijzonder. Nou is het heel bijzonder dat je niet alleen de slachtoffers in beeld hebt gebracht, maar je hebt ook een oproep gedaan voor dader om zich te melden. Misschien ook wel al een beetje vooruitlopend op die heelwording. Hoe is dat gegaan? Want ik kan me voorstellen dat ze niet in de rij stonden. Nee, die stonden niet in de rij. Ik heb wel een aantal daders gesproken en ook gefotografeerd, geïnterviewd, want het boek bestaat ook uit interviews. Ook portretten van specialisten en hulpverleners. Ja, deskundigen ook. Ja. En de meeste daders die mij hebben bereikt zijn daders, ik vind het trouwens een heel lelijk woord, dader, maar goed, ik vind slachtoffer ook een lelijk woord, die spijt hebben. Ik had ook heel graag meer. Ik heb er eentje gesproken die zeggen, maar ik heb niks verkeerd gedaan, hij of zij vroeg erom. Maar die melden zich natuurlijk niet zo gauw. Nee.
Nee, maar dat zit dan in dat voor hun grijze gebied van ja, dat is gebruikelijk of zo deden we dat. Of, Ja, ik mag dat, ik heb mag daar dat. recht op. Ja, Ja. En ik vind het sowieso heel moeilijk. Wat is een dader? Er doet een man mee, die was 11 jaar toen hij in opdracht van een volwassene iets bij zijn zus deed. Is dat een dader? ja, maar dat is wel een thematiek die ook terugkomt. Hè? Dat slachtoffers ook vaak, om die term toch maar even te blijven gebruiken, weer in het dadergedrag vervallen. Ja, dat klopt. Maar is het dan een rechtvaardiging voor de daad? Ik vind dat ook heel moeilijk. Hè? Nee. Even terug op die mensen die dan dingen gedaan hebben, in dit geval meestal mannen, denk ik. Mensen hebben spijt. Zij zijn ook terug gaan kijken in de tijd, in een geheugen. Zijn het nieuwe dingen weer gaan beleven, denk ik. Hoe is dat gegaan? Ik vind het eigenlijk heel goed. Want weet je, we zijn allemaal mensen. En als iemand dan iets verkeerds doet, dan wil dat niet zeggen dat hij 100% verkeerd is. Dus ook het contact met de daders, dat ging eigenlijk prima. Het kan gebeuren in een moment, het kan gebeuren door omstandigheden, je weet het nooit. Hè, Nee, en er is natuurlijk ook verschil in. Iemand doet 1 keer iets, iemand doet een heel leven iets. Dus, Ja. En wat ik ook heel belangrijk vind om te zeggen, er zijn ook mensen, bijvoorbeeld als een zwangere vrouw alcohol drinkt, dan kan een babytje in de buik feutaal alcoholsyndroom krijgen. Een van de kenmerken is dat zo iemand ongeremd kan zijn. Dat kan ook betekenen dat hij seksueel ongeremd is. Mhm. Die kan nooit genezen daarvan. Stel dat iemand die dat heeft zich vergrijpt, hoe kijk je daar tegenaan? Ja. Dat is een dader, maar hoe kijk je daar tegenaan? Ja, wat de oorzaak is. Ja. Ja. Even in de toekomst brengen jullie 25 veranderde wettelijke regels, las ik ergens online. Er zijn meer vormen van seksueel overschrijdend gedrag die strafbaar worden. Maximaal straffen nemen toe. Bijvoorbeeld voor misbruik van kinderen en kwetsbaren. En het is makkelijker om aangifte te doen. Hoe kijk je naar de toekomst? Denk je dat dat voor gevolgen zou hebben? Die nieuwe Ja. seksuele wet seksuele misdrijven. Ja. Het is een verbetering. Mensen kunnen makkelijker aangifte doen. Maar doordat het makkelijker wordt om aangifte te doen, komen er meer aangiftes en het personeelsbestand blijft gelijk. Nu blijven al rechtszaken of zaken lang op de plank liggen. Dus er kunnen evengoed nog meer zaken op de plank blijven liggen. En het gevolg is dat ze gaan schiften. Dit is erger dan dat. Dus die minder erge vergrijpen, die blijven misschien heel lang. Maar voor die mensen is die impact natuurlijk ook heel groot. Ja. Dat kun je ook niet. Je kunt het ook niet vergelijken. Die heeft dat meegemaakt, dat is voor diegene erg. Ja. En een ander maakt iets anders mee en dat is voor diegene erg. Je kunt niet vergelijken wat erger is. Maar ja, het is een verbetering dat het veel makkelijker is om aangifte te doen. Maar je hebt evengoed nog steunbewijs nodig. En die advocaten die in mijn boek deelnemen, die vertellen ook dat je aan verwachtingsmanagement moet doen. Hoe sterk staat een zaak? En soms zijn mensen dan heel erg verdrietig als ze geen echte aangifte kunnen doen, dat het niet doorgezet wordt. Maar dat is ook ter bescherming van die mensen. Want als je te weinig bewijs hebt, dan kun je niet winnen. Dus wat ga je dan aan als je dan toch die rechtszaak zou doorzetten? Ja. Er staat het boek vol met interviews en met prachtige foto's. Hoe gaat het nu met die mensen die je gesproken hebben? Nou, laatst was de opening bij het gouvernement. Ja. En heel veel van de deelnemers waren daar. Mooi. Mijn dochter heeft voor het eerst gesproken. Dat was voor mij heel ontroerend, maar voor een heleboel mensen was dat ontroerend. Maar na al die praatjes, die openingstoespraken, ook van Mariette Hamer, regeringscommissaris, liepen de mensen naar de ruimte waar die foto's hingen. Alle 65 foto's hangen daar. Hè? En het was heel stil. Dat geloof ik. En het was zo bijzonder. Ja, het was echt heel bijzonder dat al die Komt mensen meteen binnen. Ja, het kwam heel erg binnen. En toen later hoorde ik van Daantje, die doet bijvoorbeeld mee, die was naar buiten gelopen nadat mijn dochter had gesproken omdat ze te kwaad had gekregen. Maar er stond dan een heel groepje mensen met zakdoeken. Dus ik vond het heel dapper van mijn dochter dat ze erover praat. Absoluut. En wat is het voor jou? Het boek is nu is rond. Heeft het voor jou ook een hele bewerking gehad? Nou, ik heb het gevoel dat ik iets gedaan heb. Ik weet niet of ik geheeld moest worden, maar ik heb wel het gevoel dat ik iets gedaan heb met al die gevoelens die ik toen in 2017 had. Ja. Ja, en die tentoonstelling die loopt nu bij het gouvernement tot 24 december. En op andere locaties in het zuiden, zoals politiebureaus, bij Sjoeng op 9 locaties van Zuidhogeschool in Sittard, bij het nieuwe domein. Maar daarna dan reist hij door. Dan opent hij in Groningen, in het provinciehuis. Volgend jaar ben ik weer hier bij de AC, dus dan kom ik ook graag terug in het programma. Ja. En Marianne Smitsmans, wethouder, die opent dan op 9 maart. En ik ben in gesprek met Tilburg, die willen graag volgend jaar in de periode Orange the World
met Den Haag, Utrecht. Dus je hebt wel heel wat in werking gezet. Ja, en in België, en bij Museum ICOP, ook in maart. Dus het is wel de bedoeling dat het rond gaat reizen en dat er over gepraat wordt. Mooi. Maar dat is denk ik wel het belangrijkste, dat we dat bespreekbaar maken en dat taboe eraf halen. Ja, Ja, want dat helpt gewoon heel erg. Oké, nou, absoluut. heel fijn dat je hier de tijd voor wilde nemen om hier te zijn, om weer aan te schuiven. Heel erg prettig, heel erg dank en succes met je werk. En het boek is te koop via de website, hè? silentscream.nl. Oké, Ja. nou, dan weten we dat ook. Dankjewel. Koop dat boek. Dankjewel. Dank je. Deze uitzending is mede mogelijk gemaakt door Linsen Veiligheid.